Dennis. Actie! Getoond mee! Voorland, hè? Frankrijk heeft het graden al een paar honderd graden op prachtig aangevoerd. Hij gaat er Hey! Max Hendricks 3. Hermans 4. Nummer 3 Brown. Dat is jouw zesde? Daniel 6. Op Daniel 6! Zo. Max 1. Hendricks 3. Goede zaken. Nou gaat het ook even kijken of de leider in de wedstrijd hier nog aan de onderzijde die mee kunnen krijgen. Van alle mannen hier met ons bij de rij nummer 7. Hermans 4. Hier aan het achterste gedeelte. Brown. Daniel 6. Herman 7. Max 1.